Ting actie na team Piki. Dat na status van een IMF-programma. A hoofdonderhandelaar voor IMF na inisen ng Karl Echorst o goen atap de ting actie disi. Masra Echorst, sana as schuld voor zijn nang na IMF. In totaal Na IMF en dat na Extended Fund Facility, dat na een fonds sa umbe actie. En dat nou fonds na wat tendi en waka voor 3 tenti na 6 mung. En ook toe akawaka kondoro voor tenti na IT mung. In totaal na 6 ondru uit 10 na 80 miljoen US dollar. Ego gepart na apistori disi. Oru rekening uno apmor na IMF. In een jaar terus we want 10 na 6 ubawa rekening voor uit 10 na 1 komitanga uit 10 na 4 miljoen dollar schuld dape. En dan moet dat die centrale bank kusenang paya money helemaal dus sobung dat we enkele achterstand denono de na inapai komit IMF.